opleiding machinist wegenbouw, Zomaar College Naarderwijk. Ik loop momenteel stage bij die broeders Jansen. Dat kan ik in de praktijk leren en alles wat ik in de praktijk leer kan ik op school toepassen. Vandaag was goed gegaan, toch? Ja, goed. Ja, dat gaat wel mooi in. Ja, ik zat er eentje bij. Ja. Tussen de buien door. Ja. Mooi door, ja. Vandaag staan we op asfaltonderhoud Haldenbergen. Onze werkzaamheden zijn vrij divers. Wij doen van asfaltonderhoud wat je hier ziet tot en met snelwegen. Ik doe afwerken, ik zit op de machine, dus af en toe mag ik een keer met de shuttlebuggy draaien. En met een IP-machine, dat is dubbelaars draaien. Ik help van alles mee eigenlijk. Ja, het is altijd een stukje werk wat je achterlaat, wat je over 10 jaar nog ziet. Samen met Joost te werken, dat is gezellig, leuk, ik kan er veel van leren. Want hij heeft zelf ook op Zomaar gezeten en dat is wel gemakkelijk. Ja, het gaat goed met Bart, hij is leergierig. Komt uit een goed nest. Ja, het gaat goed. Dit is wat we vandaag gemaakt hebben, een mooi stukje weg.